Lots of oil and natural gas discovered here pretty, early in the 1920s. People grew up, either their dads or their grandfathers worked in the oil fields, and that's probably what brought their families here. It's been good. It's been part of my area for, over 100 years. I really hope that our case will make a positive impact and give kids the opportunity to enjoy fly fishing the way that I have. But there's no guarantee unless we act. Montana, 13 keer groter dan België. Verbazingwekkende natuur en ook olie- en gaswinning. Dat botst soms. Net voor de zomer voerden 16 jongeren tussen de 5 en 22 een zaak voor een betere wereld in de rechtbank van hoofdstad Helena. Ze streden voor minder CO2 in de lucht en wonnen hun zaak. In deze rechtbank viel het historische verdict waarbij jongeren van de staat Montana gelijk kregen van de rechter toen ze zeiden dat de staat Montana zijn eigen grondwet schendt door geen rekening te houden met klimaateffecten als wetten worden gemaakt. In de grondwet van Montana staat namelijk letterlijk dit: de staat zal een schoon en gezond leefmilieu onderhouden en verbeteren voor huidige en toekomstige generaties. En, zegt de grondwet, de wetgevers moeten die plicht ook afdwingen. Kian is een van die 16 jongeren die de staat aanklaagden over het negeren van klimaatverandering. Kian houdt enorm van voetballen in de open berglucht van Montana. Looks like the valley is filled with smoke again. It's sort of been a constant throughout this year and every year in recent memory. Is that smoke from fires? Yeah, fire smoke. De bergen zijn in rook en smog gehuld. Het maakt Kian een beetje droevig. It's been one of the major impacts of climate change that I really felt personally. It's impacted my ability to play soccer. It's impacted my ability to be outdoors in general. It's really been a huge hindrance for me and for, I feel like, everyone in this community. Het is een hete zomer in Montana, 37 graden als we er zijn midden augustus. Achter de bergen zien we de rookpluimen van grote bosbranden. Ongezond is het voor gevoelige longen. Het brandt meer en langer door droogte en hitte. Kian en zijn vader Todd gaan alsnog vliegvissen. Flyfishing is een nationale sport in Montana. Met een nepvliegje als lokaas worden vissen in de rivier gevangen. Als je geluk hebt tenminste. Fly fishing teaches patience. It teaches a connection with the natural world that you don't tend to see in society today. And it's really life at its purest form. It's something I want my kids, my grandkids, future generations to be able to experience. So, a rainbow trout, there we go. Vader Todd Tanner is de echte expert vliegvisser. Een vader die zijn zoon de liefde voor de natuur en de klimaatzaak heeft bijgebracht. I look at the world as it's our responsibility to leave things better for future generations. And we're not doing that right now. So we need to change. We need to start thinking, how can we maybe be a little less selfish? And how can we be more thoughtful about the kids who are coming along now and about their kids and the kids who come after? I mean, it's a responsibility we have to future generations to give them a world that we would want to live in. Ook Mac McDermott denkt aan de toekomst van zijn kinderen en die van Montana. Hij gelooft in het familiebedrijf, het olie- en gaswinningsbedrijf MCR, een van de zeldzame onafhankelijke olieboeren in Montana. Hij voelt zich belaagd als mensen hem een fossiele vervuiler noemen. Yeah, I take it a little bit personally. I spent a good part of my life working to produce energy that is reliable and necessary, and we use more and more of it every year all across the world. And it's one of the things that's helped build the U.S. I mean, cheap, reliable energy is vital to having a vibrant economy. 300 oliebronnen bezit Mac McDermott in dit barre gebied. 96.000 vaten per jaar pompt hij boven. En niet alleen olie.
Yeah, this is just another one of our gas wells, and got several hundred of them in this field. And this well is probably 3,000 feet deep. Hier woont in feite bijna niemand. Het dichtstbijzijnde stadje Shelby ligt op zo'n 80 kilometer. Landbouw is er hier wel nog. Tussen de tarwe staan de gasbronnen. Boeren krijgen een mooi percentje op de olie- en gaswinning op hun gronden. Mac McDermott heeft ook een boorplatform. Mac vindt dat meer olie oppompen in Montana een uitstekende zaak is. I mean, you've seen it today. We live in a beautiful state. Oil and natural gas is side by side with agriculture. I think the environment now is way cleaner than it was in the 1970s, cleaner than it was in the 1980s. I think there's never been a better time to be alive than it is today as far as in the history of the world. It's a pretty great place. Are you angry about how many people look at your industry like you are ruining the climate? I'm not angry about it. I'm frustrated with it because I think that as an industry, we've done a poor job of educating people. Almost everything that people use today in the United States is a byproduct of oil or natural gas. I mean, from the cars, to cell phones, to the clothing, to your pharmaceuticals, to your eyeglasses. It all has something to do with the hydrocarbon. And again, all those things have made your life better. And again, what's the alternative? Maar uiteraard zijn er alternatieven voor olie en gas. Wind, zon en waterkracht, zeker in deze regio, zijn valabele, hernieuwbare alternatieven, vindt Kian, die zijn klimaatproces heeft gewonnen. At the end of the day, it's really humanity that won, nature that won. It isn't just the plaintiffs. We were just brave enough to step up in the face of previous generations and say, enough's enough, we need to act. De wettenmakers in Montana kunnen voortaan niet meer doen alsof CO²-uitstoot niet bestaat. Ze kregen met het vonnis een tik op de vingers. De rest van Amerika en de wereld lijken meteen ook gewaarschuwd.